welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik weet net als toch wel eens naar programma's als X Factor of The Voice of Holland just. Ik zelf had er altijd een beetje een haat-liefde verhouding, maar ik vind die voorrondes altijd heel leuk. Maar als het dan verder gaat, dan denk ik nou, lid maar. Toch ben ik hier bij een The Voice-achtig gebeuren in Ljouwert in studio Audio Shape. Misschien wel op zoek naar de nieuwe Ben Saunders of Kim Stalker. En we doen ik nog volle meer trouwens in Clipcar Plus. Douwe Talma gaat op bezoek bij Tjeerd Abma van Friendship. Dan hebben we de nieuwste clip van Illinois van Warkum. En in de Noorderwien radiostudio is New Sense Memory van Dan Woord. En de vraag is vanzelf, Tjeerd Vangrail nog op Ian? Mooi, dan traap je me nou al bij de eerste clip van Van Joen. En die komt van Tjeerd Abma uit Friendship. Hier is hij maar zijn clip Do You Know? Attraction from the get-go. I mean, you bring a load of heat. Oh, and more than once since then, girl, you make my heart skip a beat. Your smile, it is a thing of beauty. Oh, I wonder if you know that you've got me. Stand a chance or should I just forget? Oh, you have got me guessing. Are you playing hard to get? One day, girl, I might ask you out on a date with me. Oh, but for now I'll go with a less direct strategy. De clip is opname in en om Ljouwert en het spoor dat is vlakbij de Vleerbasis in Ljouwert. Tjeerd Abma hiet Tjeerd, hij is net de broer van Treintje Oosterhuis, want die hiet echt Tjeerd. Maar waar is Tjeerd dan wel? Douwe Talma, die zocht het dit. Nee, hij heet Tjeerd Abma en Tjeerd Oosterhuis. Goeie jong, denk ik, meesken. Welkom bij de eerste en waarschijnlijk de laatste aflevering van Gewoon Tjeerd Abma. We beginnen ook van uit de wenkamer. Terug de badkamer. Tot de badkamer heen, hè? Tot de badkamer heen en naar het soort van achterkamer. Het is boven de garage en hier mag ik wel graag even zitten om naar je dingen
te bedenken of covers op te nemen. Ik heb ook een paar dingen op YouTube zetten die ik hier dan opgenomen heb. There used to be a graying tower alone on the sea. Tjeerd Abma had mij zijn one-take muziekcoverclips in 2000 al succes op YouTube. Een van zijn eerste covers is al meer dan 83.000 keer bezoeken. Ik heb een aantal covers, versjes van oren opgenomen. Gewoon mijn gitaar hier in huis. En ik wil mijn piano of begeleiding van iets oors. En dat heb ik dan gefilmd en op YouTube zetten. Zoals millions of people dat doen. En dus dat zijn covers van oren. Maar ik probeer zelf wel versjes te schrijven. Naast zijn muzikale carrière jouwt Tjeerd Abma ook nog les als maatschappijleraar aan het AOC in Ljouwert. Nou, dat gaat over verschillende culturen. En daar zeggen ze vanzelfs ook altijd nee. Ik zie ooit iemand in Brussel, alleen nog bij gitaar in een kroeg. Die spelen daar en die hier gewoon, ja, de hele zeel hier die gewoon te pakken, zeg maar. En toen ik zeg dat, ik dacht van, nou, misschien ken ik dat ik wel. Dus toen ik weer omkwam, toen heb ik een repertoire in mijn koor zetten van iets van 50 versjes. Oefend. Tot op een gegeven moment toch van, nou, nog kind wel. Toen ben ik in mijn stamkroeg, heb ik dat voor het eerst dien. En eigenlijk sinds dat moment, in 2004, rint dat solo gebeuren, zeg maar. Je bent nou docent maatschappijleer op de AOC in Ljouwert. Maar is dat werk als docent naast de muziek of is de muziek naast het werk als docent? Ik heb die gewetensvraag al verwacht. Ik vind beide leuk. Ik bedoel, ja, mijn passie leidt natuurlijk wel bij muziek. Maar ik voor een belangrijk deel, ik wil bij het vak. Ik bedoel, je leven in een maatschappij en je hoort bij wat er gebeurt. En daar ben je op dat, ik voor je vak, ik wil maar sowieso in geïnteresseerd. Tjeerd Abma gaat nu voor de volle 100% van de muziek en voor zijn werk op squallen vanzelfs. In Perelien ben ik geopereerd door een hersentumor. Dat heeft me wel nog wat meer drukt op van wat was nou eigenlijk dwang met het leven. En ja, ik hier al daarvoor al een paar slagen maken in de muziek, om het zo maar te zeggen. En ik ben er wat dat betreft, heb ik daar wel een skepje bovenop gegooid voor mezelf. Ik denk, ja, zo'n ziekte wat ik dan meemaak, het zet de boel wel heel erg op scherp. En het is wel iets van, ja, waarom net, zeg maar. Hè. En misschien dacht ik wel te vaak van, nou, daarom net, of daarom net, en daarom wil ik een versje uitbrengen en al van dat soort van dingen. Maar nou denk ik van, ja, waarom net? Ja. Hier achter mij, in die door, daar bent die zongles. En laten we even zien wat daar binnen. Goeiedag, wat brengt je hem hier? Nou, om te zien dat we hier leren zongen. En waarom wil je dat zo graag? Nou, wij hebben een leuk koor en, in de kerk en dan vind ik het altijd wel leuk om mij te zongen. En wij zongen een liedje aan, dat hebben we net dien. En toen ik zoiets van, dat wil ik wel graag zongen leren. Dus, En wat voor noemen we dat? As It Is in Heaven, van Gabriella. En dan op zijn Friesk. Ja, tuurlijk. Vanzelfs. En hoe zit het met jou? Nou, zij vregen mij mooi van en ik heb er altijd wel eens over gedacht. Want ja, als dan heel langs jongens krijg je soms last van een keel en zo. En ik denk, nou dan broek ik het dus net goed. En toen zei ze dat zo. Nou, ik dacht, dan ben ik wel nieuwsgierig goed dat gaat. Zo. Nou, de zongles is krek voorbij. Hoe is het gong? Ja, wel goed. We alleen nog heel gauw dienen. Heel kwaad wie het. Ja. En wat is het wichtigste dat je hem leert, ha? Nou, dat we wel op les maten. Samen? 3, 4. Nee. Hoe komt het dat het niet lukt? Ja, ik zat er niet helemaal op. Ik zit nu zo hier, laten we zeggen, ik heb altijd last om als ik ergens op concentreer, dat het andere dan een beetje... Oké. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. En Stefan, hoe ging die? Ja, het ging wel aardig eigenlijk. Ja, wel een leuke les. Of ja, het was heel kort, maar even een beetje een idee krijgen hoe het allemaal aan toe gaat. Dus. Wat had je nou precies geleerd? Sorry? Wat heb je precies geleerd? Nou, eigenlijk in deze korte les nog niet heel veel. We hebben een beetje met tonen geoefend op een piano. En ze heeft even gekeken van hoe ver je nu eigenlijk bent, wat je wel kan, wat je niet kan. En ja, dus en eigenlijk vanaf daar kun je dan weer verder.
wat zij jou nog bij kan brengen eigenlijk. Wat is het belangrijkste dat ze jou heeft geleerd? De eerste les toch wel even ademsteun over hoe dat precies moet. Dus van dat je echt uit je buik moet ademen en dat je echt vanuit daar steun moet hebben om bepaalde tonen te kunnen halen en dat soort dingen. Dus ja, vooral dat eigenlijk in dit korte kwartiertje. Zou je mee willen doen aan iets als The Voice of Holland of X Factor of Popstars? Ik ben een keer opgegeven voor zo'n programma. En toen ben ik er ook gewoon heen geweest. Ik had zoiets van, dan ga ik ook wel. En wat er eigenlijk uitkwam was, dan kom je in zo voorselecties en zo. En voor een hele andere jury. En dat was zo veel gedoe. Want mij werd gezegd, ja, we vinden je wel goed, maar we vinden je meer voor een groep. En toen moest ik weer ergens naar een bepaalde ruimte waar allemaal dat soort mensen dat advies hadden gekregen voor een groep. En toen werd er weer gezegd, nee, het is meer voor solist. En ja, het is dus een heel gedoe. Dus niet snel meer in ieder geval. Gewoon voor de lol houden. Tijd voor clip nummer 2. Vrienden Wiek is deze band nog in de radiostudio van Noorderwien. Intussen kunnen ze heel hard werken om de videoclip van haar nieuwe single Kleer te maken. Dat is slagen en we hebben hem in bezit bij Clipcar Plus. Dus kunnen we hem nou ondijsje laten. Dit is Illinois. Now I'm lying here, staring at the clouds, feeling a heart beating. Now I'm lying here, there is no sound, only her mouth breathing. Don't let me down, don't let me down, 'cause I need you by my side. Need to see you when I turn around. Don't let me down, 'cause when I turn my head, need to see those beautiful eyes staring into mine. Don't let me down, 'cause when I turn my head, I need to see those beautiful eyes staring into mine. Bij Wikkervlien wie in het Badhoes op Westereen Open Your Eyes. Dat is een speciale joen voor lokale Lietse bandjes. De joen wordt organiseerd door een band uit Dokkum, The Excuse, en ik een band uit Damwoord, New Sense Memory. Nou, die band die wie vrienden wieken in de radiostudio van Noorderwien en dat klonk zo. Je
bestaan al denk ik wel 8 jaar. Net altijd in een vaste samenstelling, maar ja, toch wel het grootste gedeelte. Maar de bassist en ik spelen we toch al denk ik 8 jaar. In 2006 hebben we de Liedzeprijs van Friesland hier te doen nog oors. Ja, we hadden gewonnen, daar hebben we vanuit de Melkweg daar geweest. In my dreams I have heard the sirens are singing, the fishermen bringing me in. Haast alle leden van de band zitten op een popopleiding. Pieter, wat doe je eigenlijk? Ik doe geen popopleiding. Ik ga om me heen een band verzamelen. Mij alle jaar OA muziekman uit Drachten wij. Die gaan wel in ieder geval een muziekopleiding dingen. Ik zelf studeer hier voor leraar Engels. Ik word voor teksten en het is hetzelfde. Het is van het publiek. Het is van het publiek en moest het goed brengen kennen, moest het helder brengen kennen. Whatever may come, I'm taking my chances. It can't be much worse than it's now. And let go, and never surface again. When Laura don't go swimming in the sea. The tide is way too strong for you and me. We hadden een plaat die we nou opnemen. We hebben eigenlijk al meer iets verstaan hadden. Qua namen, the sky is the limit. Zo moet die plaat ik worden. Het zijn 4 mogelijke zelf pushen om muzikaal dingen te bereiken. En vorige plaat wie nog wat punkrock, want de meeste wat punkrock. En nu gaan we toch echt epische kanten wat op. Waar we in ieder geval wat op gingen. We zijn nu ondergegaan met een nieuwe plaat, met demomateriaal van Simmer, waar we dat overal tijd testen horen. En het kind haast net over dat mensen zeggen van dit moet we gaan. Dus van Simmer grote kans dat we dan vol zitten. Way too strong for you and me. Death awaits you on the ocean floor. The waves will throw your body back ashore. Stel nou dus juist al die mensen die hier omstappen en die graag zongen willen. Dan denk je, goh, dat lijkt mij ik wel wat. Wat maakt dan precies doen? Nou, naast mij zit de mevrouw die er alles van weet. Hallo. Hallo. Wat is het nou precies voor die, dit? Ja, dit is een open lesdag. Dus iedereen die geïnteresseerd is in het volgen van zanglessen en meer. Dus ook op het gebied van opnametechniek en cd opnemen. Die kunnen hier terecht om een proefles te krijgen. Zien hoe de studio eruit ziet, wat voor mensen erachter zitten. En even kennis maken met ons. En hoe ben je hem dus erbij kan? Nou, we hadden, het idee kwam bij omdat een buurmeisje van ons die deed mee met Popstars. En bij de eerste ronde kreeg zij de tip om zangles te nemen. Nou, helaas is ze na de tweede ronde afgevallen. Maar dat heeft me wel aan het denken gezet. Want met alleen een goede stem, dat zie je bij al die programma's ook, kom je er niet. Je hebt gewoon echt meer nodig. Nou, daarvan dachten wij, dat gaan we hier doen. Je kunt hier een workshop volgen waarin je 15 lessen eigenlijk helemaal leert hoe je jezelf moet presenteren. Hoe de microfoon precies werkt, welke afstand je moet houden. Hoe je je teksten moet interpreteren, hoe je moet zingen. Natuurlijk, ademsteun, dat soort zaken. Het is heel belangrijk. Daar hebben we een hele goede docenten voor ingehuurd om dat te geven. En dan in 15 lessen moet je klaar zijn om naar de X-Factor, Popstars, noem ze allemaal maar op, om daar aan mee te doen. En dan denk ik, 15 lessen, dat is toch eigenlijk 4 te kwaad? Nou, het zijn intensieve lessen. En we streven ernaar dat je in ieder geval de eerste auditieronde dan door zou moeten komen. Maar het is wel zo dat we ook gewoon eerlijk naar de mensen toe zijn. Dus mocht er hier iemand komen die denkt van, nou, ik denk dat ik heel goed kan zingen en het blijkt gewoon dat het niet zo is, dan gaan we het wel vertellen. En waar kun mensen informatie op vregen? De informatie staat op onze website. Dat is www.audioshape.nl of studiofeest.nl. En daar staat een tapje zangles en er staat alle informatie over wat we geven, hoe we het geven, wat de kosten zijn, et cetera. Clipcar Plus. Het is tijd om te zien wat de meest populaire videoclip wie van Friesland van de Oranje Wieken. Wie dat toch vangrail weer of is het een oren? Nummer 3. Tickets Go Past My Confection. Nummer 2. Lippes op My Tiete Science. Nummer 1. Toch weer op nummer 1. Vangrail. My Leven naar de Liefde.
me staan tegen de muur van de eenzaamheid. Stenen gemaakt van verlangen en heimwee naar jou. Kun je het aan dat ik van pijn op mijn tanden bijt? Dat ik mijn hart heb verloren of laat het je koud? Dat mijn trots gebroken is. Voelt het goed als ik schreeuw dat ik je mis? Zou er leven na de liefde zijn? Nee, dat kan ik niet geloven. Als een hart kapot gaat van de pijn, komt de twijfel boven. Zie je me staan tegen de muur van onzekerheid? Sla ik mijn handen kapot op het harde cement? Ik kan het niet aan dat ik mijn ziel en mijn zaligheid heb gedeeld met de vrouw die jij niet meer bent. Voelt het fijn dat jij me zo ziet? Ben je blij dat ik doodga van verdriet? Zou er leven na de liefde zijn? Nee, dat kan ik niet geloven. Als een hart kapot gaat van de pijn, komt de twijfel boven. Niets wat ik doe geeft me vertrouwen. Niets wat ik voel biedt me nog hoop. Zou er leven na de liefde zijn? Nee, dat kan ik niet geloven. Als een hart kapot gaat van de pijn, komt de twijfel boven. Dook is bepalen hokkerclip Takkenwieke de meest populaire van Friesland is. Trog naar clipcar.nl te gaan en die stemmen te brengen op de volgende 3 videoclips. Say it Abma, my Do You Know? Illinois, my Staring Into Mine. En vanzelfs Vangrail, my Leven na de Liefde. En takkenwieken binnen we er vanzelfs weer met een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Met leuke reportages over Frieske artiesten en vanzelfs gloednieuwe videoclips. Heel graag ont takkenwieken, sneun.